line. En dan kijk net, like, what am I actually gonna do? Op een lijn. Wat is een lijn? Online. Ze komen met jou zeggen, krijg je skills. Sis man, gaan was jou handen. Dat proe je nou al. Sis man. All I know is I'm going to Miami, Switzerland, and Maldives. Oké. Hoe Jacob. En ik ga zeker eerst naar Zwitserland toe. Ja, hoe Hoe ga ga je je daar komen? komen? I ain't even joking. Geld maken kan je You waar sound gaan. like a nerd. You sound like a nerd. You sound like a dreamer. I have no ambition, but I'm gonna travel the world. Okay, With good luck. You actually like the kind of testing my patience. I ain't even lying. Hey! Ga ik eerst naar Zwitserland toe? Imagine. Ga ik eerst naar Zwitserland toe? Ga je met jouw patience travel? Ik zeker niet een tent koop voor Zwitserland. Een tent. En dan ga ik dit aan in nooit zo blij. I ain't even lying. Ja, nou. Koop ik me een tent. Zoals je gaat naar bergen raken in Zwitserland. Nee, toe geet. Nee. Ja. It's actually kind of different. Zoals jij gaan homeless wees in Zwitserland. Nee, dan wanneer ik Nee, jij hebt nog een ambitie. Die meeste mensen raken niet homeless in Zuid-Afrika. Jij wil het overseas doen. Dream big, my boy. Dream Wanneer big. ik wakker schrik My Zwitserland. boy, Is het een beautiful sunset. Net zo. In Zuid-Afrika Ja. Bij die beautiful sunset. Ja, ik hou niet van dat. dat goed dat niet. Geldvaart en all that. Dan is ik aan Zwitserland en Asso. die mountains. Yes. En Yes. Maar hoe heb je daar gekomen? geld. Wat je wakker? Bij je mother. Bij je mother. Die ma gaat nooit ook in. Ja, niet legally. Ja, gaan ze terug. Jij moet skills hè, zodat je kan geld maken. Je moet leren, ja, Jacob. Gaan waar ze... Hier kan. Hou op nou. Zoek. Jacob, leer. Gaan waar ze dit toe. Krijg je degree. Hij hoeft niet Dan water is te ik al gaan. oud al. Want toen hij moest gaan leren, leer. College toe in zijn Oh, kop. we actually serious? Ja, maar ik college denk toch, dat ik in hè? de university ga, dan is ik al oud en frail. Dan kan ik eens, heb ik hier genoeg tijd om aan te gaan. Ja, Hoeveel vrij. Zij gaan verder study. Zij gaan eendag een dokter worden. En dan, Do you ja. know how much years it take to learn? Back me up. Als recht is Back dokters me up. verdienen klomp geld. Back me up, actually. Of doen construction werk ze Actually, op back me pa. up. Nee, dat is kakwerk. Nou toen ik Sokken man, maar breek Wist- alle enkels man. raak dat een lawyer of een dokter of een dan. En dan, Of een locksmith. Hey, niet wat zo locksmith. Locksmith maakt wie poes bij je geld maken, locksmith. Oh, wat is dat? Een locksmith kan bij je geld maken. oké. Maar als jij zo'n programmen in electronic, dan kan je hele security systems doen. Ik ga naar ook doen. Jij kan naar companies toe gaan, dan kan je voor hulle hackele systems, breken weer Zijn op die plekken. illegally Weet je? niet? Huh? We zijn niet illegally. Jij werkt voor die company, dan weet je al die weaknesses, dan upgrade je die system en you get lots of million man. Ja, because it's for your lot. Give me that Ja, job. zo sukke goed. En dan kan ze maar Mauritius of wat ze plek Miami toe gaan. En als ze moest uitgezocht, dan is er money in the bank. Oké, maar dan denk ik net voor 4 jaar weg. Van I ain't gonna be that old man to work in a job. I ain't gonna be that old. Then you work for yourself. They then you gaan don't leer, have a boss. study hard, work hard. Ik wil niet baas. En become independent. En dan gaat je groot is en moet je van niemand niks te Then vragen. you work for I yourself, don't you don't even have a boss. understand. Hoeveel willen in Zuid-Afrika blijven? I don't even understand that. Hoe min Dat is je fucking lekker. Dan een rakje in Is it Zuid-Afrika. actually serious? Wat is kakkie? First of all, you're not Het waking lijkt- up in Switzerland, in the camp, in the mountains, in the Oh, ze zijn niet bij de beach. Nee, beach, het over lijkt niet. sunset. Is Pieter, hier is oh, ze is bij Was de jij uit beach. jouw kamer? Hier Ja. zie je, hier Oh, zit- ja. Ja, Actually serious? ja, kom maar dan. Want zij, weet je hoe lijkt het die buiten niet, zij blijft in jouw kamer. Klim over mijn bakje, gaan wees ik alles. Nou. That's actually crazy. That's actually Dat crazy. is crazy, maar het is erg alles hier buiten. I know it sounds crazy, but it's real. En Oh, Maar how does this sound? Wanneer ik naar Miami toe ga, dan mij is is zo goed. het klim ik in mijn Mercedes-Benz. wacht ook zo. 2 AM, dan rijd ik af en dan zing ik we will, no, that's the full volume, 100 volume, 100 volume, Ja, en dan ja. rijd ik af zo. So jij wil nou net liberatie aan mij. Dan word ik huis te komen, TV aan, kijk ik een movie, maak mezelf Full popcorn. volume, 100. Ja, dan word ik huis te komen, dan I'm just relaxed. Hey, kijk, GTA is zo goed. Die mensen, GTA gaat zo aan. Full Ja. volume, full Dat is ook blast wat ik zeg, Dan volume. moet je een skill hebben.
Daar het ek vir jou goed gekoop practice, raak 'n locksmith. Wat elektroniese alles kan doen, security systems, Hy then you mense get wat nie lot glo of in jou. money every month and then you Ja. can do that. Sy Want slim. as jy 'n locksmith is, genoeg. dan kan jy vir jouself werk. Jy hoef nie vir 'n baas te werk Ja. en kos jy baie geld om eie besigheid te begin nie. Yes, Dan kan jy die boy. hele Dan wêreld moet jy baie travel. slim wees om jou eie besigheid te maak. I ain't even lying. Nee, Nee, jy hoef nie baie hoef te nie. moet, jy moet net As- slim genoeg wees. wat moet jy slim wees? Bly net weg van die airplanes af asseblief. Nou gaan ek dan Gaan met mee. 'n boot, Kom 'n toe skip. boot hier, hier so. Did you ever hear about the Titanic? Mens hoor nie so maklik 'n boot wat sink, jy skipie. Mens hoor maklik 'n airplane wat crash soos gistersin. Nee, wag. As dit so. As die airplane gecrash. Wat maak jy? Wat rekord jy hier? Jy rekord nie vir ons gaan bly val. I was excited because I knew I'm safe. Hilarious. Hy was Hey, baba. jou pa was excited. Wanneer het geweet? Wanneer het sy geweet wat? Daar kan nie 2 planes op een dag crash nie. Wat is die Jou kans oggend dat gestres vir die fly. Toe wys hulle op die TV hoe crash jy aan is like, yeah! Traveling safe today. Nee, wat? Julle sê reggie. Anyway, moenie so teen die koue meer staan nie. Môre was jy Ja, al staan uit. jy nie warm hier. Ek is ook 'n gitaar. I ain't even lying. Wat Wie jy sê- met die gitaar maak? Toe ek eerste keer die huis kom kyk, toe staan na gitaar daar en hy Wat jy met die in jou gitaar maak? kamer. Music Ek speel. het Ozzy Osbourne wees. I ain't even lying. Dis 'n watte bonajoli. Ozzy Osbourne. I ain't Ozzy even lying. Osbourne, gaan jy 'n bed eet? Nee. Gaan jy sing soos Ozzy? Ja. Wat se gitaar sou jy? I don't even know like electric guitar. I ain't even know. Nou like, maar I jy ain't moet even mos lying. nou hier wat Google iets, laat jy slag iets weet want jy is net soos 'n I have an idea but I don't know. Fudge is actually like a comedian. I ain't even lying. Okay, voor ik ga naar niet.